Vandaag is het weer zover. Vandaag gaan we weer Fall Guys spelen. Stel u geen vragen wat ik aan heb. Maar vandaag gaan we weer terug in Fall Guys Season 3 spelen. En zoals altijd heb ik een gast. En u weet dat ik in Season 3 van Fall Guys alleen maar gasten uit de Nederlanden zal uitnodigen. En vandaag is dat ook zo. Vandaag heb ik Simon uitgenodigd. Simon. Hallo. Wie ben jij? Ik ben Simon. Mijn kanaal heet Simon. Zie je me ook wel eens de Fall Guys koning van Nederland? Ik dacht eigenlijk eerder dat je de frikandellen koning had. Oh ja, ja, ja. Ik was de frikandellen koning. Dat was ik zo. Frikandellen koning, ananas koning, cursed eten man. Dat is denk ik een zeer goede beschrijving van Simon. Goed, we gaan er eens aan beginnen. En ja, let's go. Dus boys, what a surprise. De map waar we in zitten is Hexagon. Simon, denk jij dat je enige kans maakt tegen mij? 75% kans om te winnen, denk ik. Ah, oké. Okay. Ik wil niet opscheppen, maar ik heb in mijn video's al 2 keer gewonnen in Hexagon. Maar ik heb nog nooit 0 keer verloren in jouw video's. Ah, dat is waar. Ik ben nog op de bovenste laag nu. Ik ken nog niet, ik ben op het paarse. Paarse, die laag zie ik nog helemaal niet. Er zijn meerdere paarsen. Oh. Ik zit nu op de gele. Zijn niet ook meerdere gele lagen? Ja. Ik heb trouwens echt een heel ranzige actie gepoeld. Maar dat is mijn speelstijl. Ik kan daar eerlijk in zijn. Ah, hupsakee. Nou, we leven allebei dus nog? We leven allebei nog. Ah, hier zit je. Nice. Oh. Nou, okay. Deze vond ik wel een stuk pittiger, kan ik je vertellen. Ja, inderdaad. Ik zit op de onderste laag. Oh. Oh my god. Nee! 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 Oh mijn god. Deze was zo fucking nip bij mij. Holy fuck, je wilt het niet weten. Ik wou je eraf laten vallen. Ik wou je afsnijden, maar het werkte helaas net niet. Oh, yes. Eerste ronde is van mij. Ik heb hoge verwachtingen. Daar reken ik op. Dus, die hoge verwachtingen zijn niet misplaatst. Nou, je zei zelf dat je dan de Fall Guys koning was. Oh, maar waarom loopt die fucking Curiosus nu tegen mij? Het werkte wel. Het werkte wel. Oh! Oh! Netjes. Oh. Dat was een hele mooie save. Maar je had dus Peter en Soyga ook al ingemaakt. Yes. Je hebt natuurlijk goed gekeken zoals iedereen zou moeten doen. Als je nog niet gekeken hebt, gaat iets fout. Nee, als je de vorige aflevering nog niet hebt gekeken, dan moet je deze aflevering blijven kijken. En dan moet je die kijken na deze video. Aha. Oh mijn god. Oh. Holy dat fuck. Dat vond ik nog net goed. Ja. Holy shit, man. Oh, boy. We hebben een lastig potje voor je, want er zit nog een gele man boven je. Of een man op een gele laag, die heeft toch een gele platform? Ah, nee. Ah, ik kon niet meer springen. Godverdomme. Maakt niet uit. Goed geprobeerd. Je zat in de buurt. Ik zat in de buurt. Oké, de rematch is hier. Oh. Het eerste wat ik doe is u afsnijden. Ik doe een beetje aardig. Ik snijd niemand af vandaag. Wat ben je opgestreden door jou? Kan eerlijk zijn, ik denk dat jij wel de eerste bent in deze serie die de game speelt met een keyboard. Dus dat is wel een primeur. Oh. Zijn er mensen die met een controller spelen dan? Ik denk dat bijna iedereen met controller speelt. Oh. Dat er echt heel weinig mensen zijn die het spelen. Nou, op zich maakt niet uit als jij denkt dat je beter gaat zijn met toetsenbord. Voilà, dat was gemakkelijk. Ik denk niet dat ik beter ben met een toetsenbord. Dat denk ik niet. Oké, even voor de duidelijkheid. Ik had niet door dat Simon dood was. En toen heb ik letterlijk een heel rondje gespeeld met de gedachte van, ah ja, Simon leeft nog. Maar toen gebeurde dit op het einde van de game. Ik weet niet wat je qualified bent. Oh nee, ik was de eerste ronde al dood. Ah, serieus? Toen jij zei, ik weet niet of er goede spelers zijn met keyboard, en toen viel ik er gelijk vanaf. Ah, ik had niet eens door. Dood hoor. Wow, kijk hoeveel dat iemand heeft lopen weglopen hieronder. Holy fuck, man. Ik ga kijken of ik nog op deze gouden... Ja, op zich, ja. Kijk, beter dan niks. Ah, oké. Okay. Oei. Oh, wat verschrikkelijk dom was deze. Oh mijn god. Oh, ook iedereen tegelijkertijd. Ja, serieus, the fuck? Ja.
Je was nog best wel close dan je behalve deze. Ik ben echt, echt dood te gaan door... Ach, ik had nooit moeten meelopen met die retard minion. Fuck. Omdat ik echt zo super lief ben vandaag, krijgt Simon een derde kans om zich te bewijzen. Dankjewel. Geen probleem. We gaan daarom wel de main show kiezen, want like, we hebben wel even genoeg Hexagon gespeeld. Ja. En we zullen zien wat Simon ervan bakt. Je bent ook helemaal vooraan al. Ja, ja, ik ben echt de Flash. Denk zelfs dat ik als eerste kan qualifieren. Ja. Ah nee. Die is ook wel snel, precies. Ja, ik ga die guy proberen voor zijn, maar het gaat... Nee, het wordt hem niet. Alhoewel. Of er moet echt een bal op zijn bak. Nee. Oh wel, tweede nog steeds goed. We gaan even kijken naar wat Simon aan het doen is. Ah, maar deze moet je wel halen. Ik zou ook niet te hard treuzelen. Ik ben net helaas afgetonderd namelijk. Dus ik ben net, ik had het gehaald, maar toen jumpte ik verder. Ah, nice. Maar ik jumpte niet. Maar ik ben binnen, daar gaat het om. Daar het gaat het om. Winnen, maar om qualifyen. Oh wel. Ah, rood doet gewoon een... Die doet gewoon bij ons. Ah, oké. Okay. Merci beaucoup. Ik ga bij rood pikken. Ik zit ook een goeie van ons te pikken, maar ik heb hem vast. Dat is goed. En hij heeft hem losgelaten. Hoppa. Boom. Ik heb er een ei uitgehaald. Lekker. Ah, ik schat onze kans zo groot, maar aan de andere kant, we hebben nog een minuut. Er kan nog van alles gebeuren. Ja, inderdaad. Maar... We gaan nog niet te vroeg jagen, maar tot hiertoe ziet het er wel goed uit. Met een beetje geluk gaat de rood nu rage quitten. En dan... Ja, er is letterlijk niks meer in het ding van rood. Oh, de laatste ei pak ik ook af. Oh. Ultieme disrespect. Ja. Niet goed genoeg. Gewoon geen één punt. Nice. Boom. Deze is binnen, man. Die teamgame. Yeah. Nu kunnen we naar de derde game gaan. Let's go. Let's fucking go. Oh, fuck, joh. Tailtag. Dit is mijn main game. Dit kan mijn downfall wel eens zijn. Daar ga ik heel eerlijk in zijn. Holy shit. Oké, ik ga gewoon rustig blijven. Als koning moet ik dit kunnen. Oef, deze is spannend. Oh, mijn tail gespant. Same. Als ik een tip kan geven, zet mensen hun naam aan. Want soms hiden mensen en dan kun je die zien. Dat is wel een goeie. Dat is geen tech tip, maar een Fall Guys tip. Ja. Het jij mijn staart nu afgepakt? Oh, ja. Blijf jij maar weg van mij. Ah nee, ik pak hem. Van iemand anders wel. Ah. Ja, dan pak jij hem alsnog, die ik wil pakken. Ah. Een beetje flauw dit. We zitten wel met echt heel veel volk in deze game, zeg. Dat is zo'n... Het was een paar mensen. Ik was overgesprongen. Ja, pak mij maar vast. Dat gaat vooral iets helpen. Oh, kom op. Nou, dit wordt nog best wel lastig. Oh, ik heb een staart te pakken. Okay. Oh, had een staart. Maar wel intens voor dit spel. Ja, zeker. Vraag is, kan ik nog een staart vinden? Nou, kijk. Ah, fucking hell. Nee, goed. Oh! Nee! Ik heb er een! Nee! Er een. Fuck! Hoppa! Unbeaten! Ik zei toch dat dit mijn main game was? Misschien was het een beetje geluk, maar... De tactiek heeft gewerkt. Dankjewel voor je tip dat ik de naam moest aanzetten. Zonder die tip had ik nooit van jou gewonnen. Shit. Ah, oh, deze was zeer. Not gonna lie. Ja. Oh. Nee, hier ben ik niet goed van. Dit is wel echt een deuk in mijn Fall Guys ego. Fuck man. Dus tactiek niet vooraan gaan, maar gewoon een beetje achteraan gaan. Ja, ik moet gewoon andere mensen laten. En ik moet kijken naar welke tegels daar aan het beven zijn. Of wat beeft, zeg maar, dat gaat kapot ofzo. Ja. Oh! Ik lig ernaast. Mm-hmm. Is dit mijn ondergang? Nee. Zo bekend is het niet. Oh. Ja! Als laatste, joh. Mining South, Osma kwalificeert. Ah, holy fuck, als je zou winnen.
Ja, maar nu moet, zijn. Nu is de enige manier om te qualifyen door te winnen, dus. Ja. Oh, ik begin al helemaal te trillen. Dat gebeurde niet. Oh, Fall Mountain, dat is wel een pittige laatste. Dat is deze eerder luck based. Dit is denk ik de derde keer dat ik dit speel, deze map. Maakt niet uit. Derde keer, goede keer. Drie keer scheepsrecht. Dat is pas een mooi spreekwoord. Die wel iedereen kent, denk ik. Mm-hmm. Dat ik ben. Nee, deze ga je niet hebben. Nee. Maar ik zat in de buurt. Ik zat in de buurt. Ik ben al tevreden. Goed geprobeerd, ja. Ja. Ik ben weer een ervaring rijker. Goed, iedereen, bedankt om te kijken. Ik denk dat we allemaal kunnen zeggen dat Simon fair en square gewonnen heeft van mij in de main game. Ik denk dat hij echt de eerste is die veel verder is geraakt dan mij. Dus Simon, oprecht, proficiat van mij. Echt waar. En ook nog eens bedankt om mee te doen. Je hebt de eer van Nederland wel redelijk hoog gehouden. Ja, het ging met de vorige Nederlander niet zo heel goed, hoorde ik. Nee, eigenlijk niet, nee. Maar natuurlijk zitten we wel met het lastige probleem van ik heb 2 Hexagon Trial Games gewonnen en Simon heeft 1 main show van mij gewonnen. Nu moet je hier rechtsboven bij het infokaartje laten weten wat. Wie is er nu het best of wie is er nu de koning? Is dat Simon of ik? Laat het gewoon weten, maar ik ga de video nu wel afsluiten. Dus vond deze video leuk? Was een blauwduimpje omhoog? Abonneer je de volgende keer. Abonneer ook op het kanaal van Simon. Linkje staat in de beschrijving. En hier rechtsboven natuurlijk ook een infokaart. En dan zie ik je volgende keer. En ik zeg... Ciao. Ciao. Zo moet het. Ciao. Ciao. Ik weet niet of ik al heb gezegd, maar ik ben toevallig ook de Hexagon Koning. Dus ik zou zeggen, maak je polletjes maar warm, nat.